Want als we goed luisteren, even tussendoor, als we goed luisteren, dan zegt hij dat wij moeten afrekenen met het oud-politiek. Kijk, zoals ik heb aangegeven, ja. En zoals meneer Munger heeft aangegeven, kijk, als we geen visie hadden, en de visie eigenlijk dus niet zouden mergen, en we hetzelfde ideeën hebben om het land tot ontwikkeling te brengen, dan zouden we elkaar nooit hebben gevonden. Ja, toch? We hebben elkaar gevonden omwille van een ontwikkelingsplan die we hebben. En het ontwikkelingsplan is niet voor ons. Het is voor het land Suriname. En daarmee willen we dus in feite dus Suriname in feite tot ontwikkeling brengen. Er zijn een aantal... What a reason why, yeah. Why you reason why, yeah. Do a man, bet you almuda di gani politiki. So many daga for the daddy but just take a soli. He have a cancer that he can stand in you, Ajauna,